De beste prestaties en goede software tegen een relatief lage prijs van 650 euro. Ik ben smartphoneman Dominique en dit is de OnePlus 8. Het ontwerp van de OnePlus 8 is eigenlijk best bijzonder en dat komt vooral door de kleuren. Dit is de groene. Je ziet niet vaak een groene smartphone. Ik vind het wel tof. Ik vind blauw zelf net wat mooier, maar ja, is ook wel meer standaard. Deze is mat. De andere twee versies zijn glanzend. Die zijn zwart en Interstellar Glow. En die Interstellar Glow is ook wel bijzonder. Dat is een soort van donkere parelmoerkleur. Ook glanzend dus. En ja, dat geeft het toestel weer een heel ander uiterlijk. Ik moet zeggen, ik heb hem niet in het echt gezien, maar op plaatjes en video's ziet hij er best tof uit. Verder is het gewoon een smartphone zoals je tegenwoordig mag verwachten. Aluminiumrand, glazen achterkant, glazen voorkant. Klein gaatje in het scherm voor de selfiecamera. Geen grote schermranden en een licht gebogen scherm. De smartphone heeft een vingerafdrukscanner in het scherm zitten. Dat is een optische sensor die goed werkt. Ook de gezichtsherkenning, die doordat die alleen maar met selfiecamera werkt, niet heel veilig is, werkt wel heel erg snel en fijn. Dus dat vind ik ook prettig. De telefoon kan niet draadloos opladen en is niet officieel waterdicht. Maar hij is wel deels beschermd tegen water, zoals OnePlus telefoons dat vorig jaar eigenlijk ook waren. Hij heeft zelfs een rubbertje om de SIM-slot heen zitten. Ja, de OnePlus 8 Pro, die is officieel waterdicht. Deze gewone OnePlus 8 dus niet. In de regen kun je ermee bellen, maar ik zou hem zeker niet expres nat laten worden. Het toestel heeft stereo speakers die behoorlijk goed klinken. En wil je nou een filmpje kijken, dan gaat dat natuurlijk met het scherm. En dat scherm is gewoon erg mooi. Het is een Full HD Plus AMOLED scherm. Hij heeft een verversingssnelheid van 90 Hz, geen 120 Hz zoals de OnePlus 8 Pro. Maar ik moet zeggen, het verschil is wel merkbaar, maar eigenlijk is het verwaarloosbaar. Het verschil tussen 60 Hz en 90 Hz is veel belangrijker. De kleuren van het scherm zijn misschien iets aan de warme kant, maar verder wel heel erg mooi. Het scherm is helder en ja, eigenlijk heb ik er gewoon helemaal niks op aan te merken. Waar ik niet zo over te spreken ben, is de softwarematige verwerking van die punchhole. In de instellingen kun je instellen of die aan of uit moet staan. Als de punchhole aan staat, betekent dat je eigenlijk gewoon dat gaatje ziet. Als die uitstaat, wordt de hele bovenkant van het scherm zwart en dan zie je dat gaatje dus niet. Nou, de bovenkant van het scherm zit nog steeds dan wel gewoon die notificatiebalk in. Nou, ik heb hem dus aanstaan en zoals je hier in het homescreen ziet, gaat het allemaal prima. Maar als ik sommige apps ga openen, dan werkt het opeens niet meer. Als ik op YouTube een video volledig scherm weergeef, dan is het netjes gewoon over het hele scherm. Maar als ik bijvoorbeeld Google Docs open, dan wordt die bovenrand zwart. Als ik spelletje Air Control, wat ik nog wel eens speel, open, dan zit er ook een zwarte balk naast. Heb ik eigenlijk nog nooit gezien in een smartphone met zo'n punchhole. En ik snap niet zo goed waarom je het wel kan instellen, maar het vervolgens niet helemaal goed werkt. Ja, het is geen drama, maar het is net een klein dingetje dat me opviel. De OnePlus 8 is verder voorzien van de beste specificaties die je op dit moment kunt krijgen eigenlijk. Hij heeft een Snapdragon 865 chipset, 8 GB werkgeheugen, hij ondersteunt 5G. Hij is gewoon razendsnel, daar heb ik echt niks op aan te merken. Zoals je misschien van OnePlus gewend bent, is de software goed geoptimaliseerd. En dat zorgt er gewoon voor dat dit toestel heel erg goed draait. Combineer dat met die verversingssnelheid van 90 Hz in het scherm en alle animaties en scrollen bijvoorbeeld ziet er vloeiend uit. Dus qua prestaties is de OnePlus 8 gewoon echt helemaal top. Ook qua software scoort hij goed. Software is Oxygen OS van OnePlus en als je me al een tijdje kent, dan weet je dat ik daar erg van gecharmeerd ben. Het ziet er bijna uit als de standaard van Android, maar heeft wat handige toevoegingen gekregen. Je kan iets meer dingen aanpassen en ja, omdat software dus goed geoptimaliseerd is en dicht bij de standaard van Android blijft, werkt het makkelijk en snel. En OnePlus is ook nog eens best goed in het updaten van zijn toestellen. De OnePlus 5 bijvoorbeeld heeft gewoon netjes Android 10 gekregen dit jaar. Het is een telefoon uit 2017 en voor een Android smartphone is zulke lange ondersteuning best uniek. Helaas is er ook een puntje waar ik wat minder over te spreken ben in deze telefoon en dat is de camera. De opstelling is minder dan in de OnePlus 7T en 7T Pro. Het is nu een 48 megapixel hoofdcamera, een 16 megapixel groothoekcamera en een 2 megapixel macrocamera. Zoomcamera is verdwenen. Nou, die macrocamera is eigenlijk waardeloos, want de kwaliteit is gewoon zo slecht dat je er weinig aan hebt. Ook al is het idee van zo'n macrocamera wel leuk. De groothoekcamera, die is fijn dat die toegevoegd is, is kwalitatief ook gewoon ruim voldoende. De hoofdcamera is een 48 megapixel camera die standaard 12 megapixel foto's schiet. En de kwaliteit ervan is niet slecht. De nachtmodus zet redelijk aardige resultaten neer. De foto's zijn gewoon best wel mooi, maar de kleuren zijn vaak een beetje groenig en de foto's zijn niet zo detailrijk als ik had gehoopt. Dus voor een telefoon van 600 euro scoort die camera gewoon net een beetje ondermaats.
De selfiecamera is trouwens wel gewoon oké. En ja, uiteindelijk het camerasysteem van deze OnePlus 8 is voldoende, maar echt niet meer dan dat. En dat is gewoon jammer. De batterij van het toestel is wel goed. Het is een 4300 mAh accu waar je makkelijk de dag mee doorkomt. Hij kan supersnel opladen met 30 watt. Dat is niet meer industry leading, zoals ze dat in Engeland zo mooi zeggen, maar wel gewoon ontzettend snel. En daar ben ik echt tevreden over. Hij kan niet draadloos opladen, dat is jammer, maar ook zeker niet dramatisch. Uiteindelijk kan ik concluderen dat de OnePlus 8 gewoon een ontzettende goede, net niet high-end smartphone is. Hij kost €650. Dat is een stuk minder dan de 900, 1000, 1100, 1200 euro van de echte top smartphones. Ja, daar doet hij ook wel wat voor onder. De camera is minder, hij is niet waterdicht, hij kan niet draadloos opladen. Maar los van die puntjes, ja, scoort hij eigenlijk op de meeste vlakken heel erg goed. De smartphone is mooi, hij heeft een groot en snel scherm. Hij is gewoon super snel, de prestaties zijn goed. De software is heel erg fijn en het updatebeleid van OnePlus is ook dik in orde. Dus het enige echte nadeel van deze smartphone is de camera en verder mist hij wat extraatjes. Maar ja, dat betekent wel dat je honderden euro's kan besparen door dit toestel te kopen in plaats van een echte high-end smartphone. En dat lijkt mij ontzettend de moeite waard. En dat brengt me ook meteen op een vraag aan jou. Ik ben heel benieuwd of jij liever wat meer geld uitgeeft en dan echt het beste van het beste hebt. Bijvoorbeeld de OnePlus 8 Pro of de Oppo Find X2 Pro of de Samsung Galaxy S20 Ultra. Of dat je het ook wel best vindt als je telefoon niet helemaal alles heeft en graag wat geld bespaart. Ik ben heel erg benieuwd. Laat het even weten in een reactie onder deze video. Ik bedank jou voor het kijken en laat even een duimpje omhoog achter als je de video leuk vond. Abonneer je op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt en in de toekomst veel meer toffe smartphone video's wil zien. En dan zie ik jou heel graag een volgende keer.